Ik zat hier met mijn dochter op het balkon aan de koffie. En in één keer hoorden we een hele harde knal. En we dachten dat het vuurwerk was. En toen gingen we kijken en toen zagen we een jongen met een bivakmuts of een panty over zijn hoofd schoten los op mensen van de bus die inmiddels buiten de bus waren. Ja, het was heel naar om te zien. Want ze hadden op een van de jongens geschoten en die bloedde. Het verhaal van een buurtbewoner die tot alle keer gebeuren zag. Uit angst was een net herkenbaar in beeld. De oerval op het mobiele goudwisselkantoor gebeurde juist om een eind van de middag. Omdat de bus bij het winkelcentrum van Bogaat stiet, is het druk op stritten en binnen een soort meesting tjoegen. Maar in man en macht begint voortdurend een klopjacht op het dier. Ik wordt er een helikopter inzet. Vannacht worden 4 auto's aangehouden van tussen de 23 en 28 uur. Zitten dieren erbij? Liever dat hoop je. We hebben zoveel informatie gekregen dat deze mensen als verdachten ongemerkt worden komen. Maar dat hebben we te danken aan een hele productie die u wat verteld hebben, maar ik foto's maken en filmpjes maken. Dus daar trok we deze man op spoor gaan. Wat krijgt de rol staat van de verdachten is nog net duidelijk. Bij de oerval is meerdere keren sketten. Het slachtoffer wordt rek in Siereg, maar is intussen boeten levensgevaar. Ik zit er een kogelgat in de bus. De schrik zit er bij onwenners goed in. Ja, heel erg. Ja, en vooral mijn dochter was wel rustig, maar afgelopen nacht bleek toch wel dat het ook een impact op haar had. Dus we hebben niet echt een hele leuke nacht achter de rug. Nee, vervelend. Nou, mensen zijn echt geschrokken natuurlijk. Want ja, op klaarlichte dag om 5 uur, hoe brutaal kan je zijn? Dat je dan waar kinderen rondlopen en dan nog schieten daarbij. Dat wil je niet. Dus ik hoop ook dat de daders gepakt worden. En dat de mensen hier ook het gevoel krijgen van ja, dit moet nooit meer. Ben je benauwd? Ja, en ik heb ook een aantal ondernemers zeggen al, we moeten eens bij elkaar gaan zitten. Dat gaan we bijzitten, gemeente, politie, ondernemers, van kunnen we nog iets doen voor betere veiligheid. De burgemeester is Juwet en Excels de weekend gaan om te zien wat de gemeente voor de bewoners budgetten kan. Tjoegen kunnen sowieso een beroep doen op slachtofferhulp.